Wij draaien vandaag de beroemdste scène uit het leven van het koninklijk echtpaar. Once we entered the location where they really got married, all of that does add to the whole experience of reliving that moment. And also getting to shoot in that church where they got married in real life, which has flare heating, which for me was quite sick because I've never been in a church with flare heating. Detail. Hebben we gekeken naar archiefbeelden. In onze gezamenlijke groepsapp komen dingen voorbij. I looked at it absolutely, but I remember it quite well. I watched it twice and I was very taken by the music and by the strength of this couple. For this specific scene, it was a lot of, as I said, anticipation, and they were really looking forward. But I never felt pressure from the team. I think it was we were all working together. It's really, for me, it's teamwork. Ze zijn de hele tijd bezig met laptops, waar ze dan de YouTube-versie van de bruiloft lopen ze dan mee rond. En dan kijken ze en dan hebben ze het nagebouwd en dan zien het daar en daar. En daar zit ik dan weer naar te kijken. There was the real guy playing the bandoneon. That's my favorite. That was crazy. So talented and so beautiful. And I can completely understand why Maxima chose him. He's so good. Voor mij persoonlijk is het heel erg bijzonder. Vandaag is een soort stapje terug in mijn eigen verleden. For us, I think the bandoneon with the music, that was so emotional. And I think the three of us just cried. Ik probeer vandaag om precies mee te spelen de vertolking die ik toen deed. En dat was natuurlijk een enorme eer. En nog steeds komt dat mooie moment terug in mijn leven. Via allerlei manieren. Sitting there, we're recreating this situation in the new car with all those people behind you, and you look back and it's like, wow, what are we doing? So many extras as well, and so many of the other cast who flew from all over the world, from Germany, from Argentina, from Madrid. It was an amazing experience. Welcome to the set of Maxima. Today we're playing tennis. I used to play tennis when I was super young. I play once in a while, so I just try my best and hope that's enough. Wij hebben tennisles gekregen, en 1 keer samen. En toen was Bram zo goed dat de volgende les we apart gingen. Ja, maar ik ben niet goed. Wel? Nee. Jawel, want anders ben ik echt heel slecht. Do you play tennis? The only thing I can do with a racket is break it. I was a very fanatic tennis player when I was young. Martijn is de beste tennisspeler. Ik denk ook dat Martijn goed kan tennissen. En die behaalt volgens mij was de stekker dat hij de hele tijd van mij moet verliezen in deze. Max, kom op. Ja. Max, kan je toch makkelijk hebben? I'll say Bram and Martijn are really good. Steve is really good. Ah, really? Ik had vooral wel graag tegen Bram gespeeld, om het toch even helemaal in te maken. Ik heb wel 3 tennislessen gehad, maar uiteindelijk als je het zegt zie, sla ik geen bal. Is that allowed? Ik kan heel goed tegen mijn verlies. Ik kan ook best goed tegen mijn verlies. Actually, that was the reason why I stopped playing tennis, because I was a really bad loser. You did it perfect. Wat? Leuk dat jullie op de set waren. Doei! We zijn vandaag in Meppel, waar we Koninginnedag draaien van 2002. 150 figuranten, geloof ik. Ja, dat is dan toch wel indrukwekkend dat ze zoiets helemaal proberen na te bootsen. Ik heb foto's bekeken van Laurentien, filmpjes bekeken van hoe ze lacht en hoe ze zwaait. Ik heb de hele Koninginnedag teruggekeken. Zowel het deel in Hogeveen als het deel in Meppel. Up there, the banner. What does it say? When is the stork coming? We proberen natuurlijk een beetje de originele Koninginnedagssfeer na te bootsen. En al die leuke teentjes. Volgens mij gaan we nog koek happen. Ja, ik zie daar een soort draaiend bord. Ik vind als je die filmpjes terugziet van de Koninginnedag, dan zie je wel dat ze dat in elk geval Beatrix geniet daar echt van. Jij hebt mij net geleerd hoe ik zwaai. Eigenlijk zoiets, toch? De outfit van Beatrix is helemaal handmade nagemaakt. Precies van wat ze toen ook aan had. We zijn nu weer in de lila tinten. Heel erg gematcht. Ik heb begrepen dat ze mijn pakken helemaal uit een loods in Rome hebben gehaald. Links, rechts. Links, rechts.
We moesten inderdaad oefenen voor de oud-Hollandse spelletjes. Koekhappen, ik heb er nu vooral een beetje aan gelikt. Best lekker eigenlijk. En koekhappen? Ik denk dat Willem-Alexander dat heel goed kan. Het trouwfeest van Mabel en Friso. Iedereen zag er zo mooi uit. Iedereen was helemaal in gala. Op jou. Op jou. Proost. Het is een gehuurde jurk van Victor en Rolf. En die hebben ook de echte bruidsjurk van Mabel ontworpen. Ik voel me erg mooi vandaag. Ik ben echt een prinses. Ik was vooral heel erg onder de indruk van Steve de hele dag. Hoe mooi en gracieus jij aan het bewegen was. Ja. Bram heeft eigenlijk moves, maar het ziet er altijd net een beetje gek uit. Maar hij heeft eigenlijk hele goede moves. We did a bit of a choreography and I think everyone did a really good job. Ja. Steve had quite some moves. Zevenrot. Ja, dat is de beste dans. Martijn is zo die jongen die zo tegen de rand staat. Beetje cool doen. Cool. She's the most natural, obviously. Of course not. Yes, you are. Nou, ik verwacht eigenlijk toen we dat gingen doen dat dat ballroomdansen zou worden. Dat het veel chiquer zou zijn, maar toen bleef het gewoon een soort discodans. I think we realized that later. The extras were dancers. You're so good. Like, I was like, yeah, I studied for 12 years dancing. I was like, oh, okay. Ik speel Amalia. Ik speel Alexia. Ik speel Aria. Wij zijn de 3 prinsesjes, maar echt zijn wij ook 3 zusjes. Het leek me heel leuk om Amalia na te doen. Ik had niet per se heel veel van haar gezien, maar ik wist wel gewoon dat zij een prinses was. Soms ben ik wel eens bang dat ik misschien iets verkeerds doe of zeg. Toen wij auditie deden, toen moesten we een toneelstukje opvoeren. Toen was er eigenlijk nog een ronde, maar ze vonden ons zo goed dat ze meteen kozen voor ons. Mama zegt altijd dat je moet praten over dingen waar je bang voor bent. Toen we op vakantie waren, toen zei ons moeder dat we naar de volgende ronde waren. Maar er was helemaal geen volgende ronde. En toen zaten we springend door de kamer toen mama het vertelde. We wouden dat wel echt heel graag doen. Hoe vonden jullie dit om te doen? Heel leuk. En wat vonden jullie het leukste? Eigenlijk alles. Ja? Ja. Wat draai je vandaag? De koning. Zij is zich bewust van de persoonlijke begrenzing die haar positie soms van haar vraagt. Het is echt een verzoeningsmoment. Dus eindelijk zegt Beatrix een keer tegen Maxima: je hebt het goed gedaan. Maxima, ik ben erg trots op jou. Dank je wel. Het is een groot moment, maar eigenlijk gaan we het helemaal niet zo groot vertellen. Ook omdat de kroning is echt het eindshot. Het hele seizoen is eigenlijk hoe zij zich voorbereidt samen met Willem-Alexander op de kroon. Mag ik even? Ja, ik zou dat eigenlijk ook wel heel graag even. Ja, natuurlijk. Wat Delphine aan heeft is echt helemaal met de hand gemaakt. Echt helemaal nagemaakt. Dat is zo ontzettend knap. Die iconische momenten die zijn precies nagemaakt. Stof gezocht en anders gemaakt. Onwijs knap is dat. Daarbij besef ik hoe gelukkig ik ben met de steun van mijn vrouw, Maxima. Ik dacht wel even, oh ja, hier hebben ze zelf ook gestaan. Ja, dus het is wel echt bijzonder om dan op dezelfde plek te staan. Dat voelen wij dan ook. Dat het hier zich echt heeft afgespeeld. En dus dat voegt ook echt wel wat toe. Bent u opgelucht? Ik denk wel als we zo een beetje deze situaties proberen na te maken. Dat we echt zo dichtbij mogelijk komen. Maar je voelt ook wel juist, vind ik, zelf de menselijkheid. Ja, als ik op mezelf spreek van een moeder die haar zoon trouwt. Of een moeder die haar zoon nu een hele zware taak op zich ziet nemen. Ik aanvaard dit ambt met overtuiging.